Moelen met Pelt, welkom. Ik ga nu een bijzondere persoon als gast. En de man had tientallen jaren horeca-ervaring. En hij komt uit de voetballerij. Wij zouden het anders kunnen zien wie Roger Rave. Roger, wat chic. Wat chic dat ze met me wil skallen. Welkom. Welkom. Nou, willen. Logisch. Ik wil van alles vragen, maar verzet ons even erbij. Is goed. Wat wil ze drinken? Hebben ze Coca-Cola of Pepsi? Coca. Coca, daar ben ik cola. Heb je een colaatje voor Roger? Moelen met Pelt. Moelen met Pelt. Roger Rave, van harte welkom. Fijn dat ze met me wil skallen. Dat is een bekende persoonlijkheid in Parkstad en dan vooral ook in Heerlen. Vertel me eens, waar is het begonnen? Waar stond het wiegje van Roger? Dat is zo'n waar de middelbaar nu is. Heksenberg. Nee, niet Heksenberg. Alsjeblieft. Nee, dat was Heerlen. Op de grens. Ja. Op de grens. Ja. Nieuw einde eigenlijk. Ja. Toch? Nieuw einde van Siljerbos. Ja. En daar woont ze nog. Daar woon ik nog. Ja. En de was geboren in een gezin, de familie Rave, wie zat dat in? Ja, wie zat erin? Ja, het is natuurlijk een paar mam en een paar ooms gehad. Onder andere Donk Mat, of Tante Mat, wie ze wil ze noemen. Ah, dat was een bekend figuur in Heerlen, hè? Ja, dat is wie was het? Madame Gigi. Ja. Had er nog lang opgetreden. Ja. Nou, dat heb ik een aangenomen, maar dat woont nu in Vols, in de Gulpen. Dat is Peter. En dan in Voorsje. Maar was je enigskind of? Nee, gewoon nog 2 zusjes. Oké. En ouder en jonger. Dus, maar ik moet eerlijk zeggen, ik heb weinig met die meisjes doorgebracht. Was er veel leeftijdsverschil of toen was je gewoon de jong en meisjes die doen meisjesdingen? Ja, ik wou immer weg voetballen en gaan struipen. We gingen bij ons de wijguur van de Zotto naar de Brunsemerij. Dus, ja. En die meisjes, ja, dat waren andere dingen. De jongste zus is 4 jaar jonger dan mij. En die houden meer met paard. Ah, oké. Hey, de Liegere School, dat was wat bij u? Dat was Catherine Labré. Dat was 400 meter van ons af. Maar die is inmiddels afgebroken, die school. Ja, maar dat was nieuw einde dus echt? Ja. Oké. Uterweg af of zo? Uterweg af. Ja. En dan op een gegeven moment dachten ze van verrekt, de Klinger Rave, dat kind goed voetballen? Nee, dat was anders. Ik heb altijd gevoetbald. En ik kreeg altijd een bal met mijn verjaardag in december. Ja, en toen was de discotheek nog niet. Nou, we hadden een aardappelloods. En een paar grote poorten en ik wou maar met de bal er tegenaan stampen. Alleen op zondag heb ik dat eindelijk keer gedaan. En toen heb ik een gewatsch gekregen van mam. We hebben mijn goede kleier en we moesten naar oma. Zo wie dat in dat tijd was. Op zondagmiddag ging ze naar de oma's op bezoek. Ja. Nou, toen heb ik gezegd van, godverdomme, ik wil later voetballer worden. Dan mochten mensen op zondag voetballen. Ja, echt? Ja. Dat worden gedanken? Dat was mijn dinges, mijn insteek. Chic. Ja. Ja, dan ben ik altijd blijven voetballen. En pap zei dan helemaal tegen me, ja, je moest ook met de linkervoet moest je doen. Dus, Maar papa was supporter? Hij was supporter, ja. Van begin af aan? Ja. Van begin af aan. Daar ging helemaal met en filmpjes maken en noem maar op. Ja. Maar de best, dus op school doog ze toch goed, want de best naar het Rombouts gegaan in Brunsum. Ja, ik heb de HAVO heb ik gedaan. En daar zat ik op een gegeven moment in de 3e klas. En toen moest ik op woensdagmiddag naar Zeist toe. Voor het Nederlands elftal, jeugdelftal. Oké, dus dat was alweer met die voetballerij, hè? Ja. En daar had ik dan geluk dat de directeur, die was ook voetbalminded. En daar had gekeken, dan moest ik van de 3e klas, van 3B ging ik naar 3C toe. Of zo, ja. Maar die houden voor mij dan gunstiger lesrooster. Ah zo? Ja, op grond houden die het 5 en 6 uur gym. En dat kon zich dan laten vallen.
de doogschip genoeg in Zeist. Ja. Maar, en dat wordt giekeren gewoon zich dat ze naar Zeist moest. Ja. En dan wordt natuurlijk ook weer de pap dit ik bracht, of Daar met de ging- trein. Of... Nee, pap bracht me dan nog. Ja. Met Rio met nog 2 jongens van Limburg. Dat waren Jos Strijkers, dat was een keeper, en Emil Tubé, een speler van Roda. En wie lang had ze dat gedaan? Dat heb ik eigenlijk 1 jaar. Ja, dat heb ik 1 jaar gedaan en toen raakte ik geblesseerd. Dan heb ik 1 jaar in de Lapperman gezeten. Een jaar? Ja. Zo. Ja, een jaar, 7 maanden. En toen wordt het weer wekelijks. Want ondertussen had ze ook al gesnuffeld aan het grotere werk qua clubvoetbal. Hè? Want de best begon ooit bij Nieuw-Einde, wordt dat Ik toen nog? ben bij Nieuw-Einde begonnen en toen kwam ik in het Nederlands jeugdelftal. Ja, toen was ik 14 jaar. En toen ben ik ook met 14 op het eerste begonnen. En dat mocht niet. Dat moest 15 zijn, minimaal. Ja. En dan heb ik dus eigenlijk van augustus tot december, in december word ik 15, heb ik op het lidmaatschapspasje van mijn pap op het eerste gespeeld. Die van Raven, die Max en het Dex wordt het vuren. Maar ja, daar is het eigenlijk begonnen bij Nieuw-Einde. Ja, Hè? En ja. van daar het best weggeplukt. Daar ben ik naar Roda gegaan. Ja. En daar heb ik dan verder eigenlijk de A-jeugd. En toen naar het tweede en het eerste. En dat had al met al hoeveel jaar geduurd? Nou, de A-jeugd en dan het tweede elftal, dat is 3 jaar geweest. Ik trainde wel al met 16 regelmatig met het eerste met. En met 17 ben ik de eerste keer met geweest en dat ik in de basis stond met een wedstrijd. Dat was vriendschappelijk uit bij Standard Luik. Ondertussen had ze dus contract. Ja. Dat is geloof ik nog wel geen angst. Jij bent ze onder een bepaalde leeftijd Nee, ik zit. Dan... Ja, dat was. En dat iets wordt met 21 was ze eigenlijk pas volwassen. Maar met 8, of nee, dat hebben ze toen veranderd. Het wordt 18 moest ze volwassen, maar tot 21 moest ze nog een voogd zijn voor bepaalde gerechtelijke dingen. Ja, en ik had een contract getekend. Ja, dat had pap ook met me ondertekenen. Daar word je weer helemaal erbij. Ja. Ja. Ja, papa had ook alle zaken voor me geregeld verder. Nou, en toen was een mooi akkefietje bureau. Op een gegeven moment kwam Pieter Visser. En daar had dan gezegd van... De bekende scout, hè? Uit Noorderhand. Ja, of- Noorderhand scout, ja. En Piet zei van, om de spelers een beetje te prikkelen, kregen ze helemaal allemaal de volle premie. Als ze op de bank zat, kregen ze maar de helft van de wedstrijdpremie. Oké. Zou ze 1 minuut invallen, dan kreeg ze de volle premie. Ja, ik denk, ja, is goed, zal wel, maar ik ga eens even afwachten. Dan moeten ze natuurlijk ook pap van mij als voogd zijn, dan moesten ze daarvan in kennis stellen. Nou, de eerste maand is voorbij en de afrekening, ja, te weinig betaald. De tweede maand, hetzelfde verhaal. Nou, toen heb ik aan de bel getrokken en er is een arbitragezaak geweest in Zeist. En dan zei ja, ik kreeg gelijk. Dus en dat wordt dan in zoverre groot. Ik heb economie gehad en de economieleraar, dat was een advocaat. En daar had ik veel rechten die je behandelen. Ja, zodoende heb ik geweest van, ja, wacht even. En dan dat en dat. Er zijn wel veel dingen waarvan ik zeg van, nou ja, dat weet ik van, dan moet dat en dat ook gebeuren, wil het rechtsgeldig zijn. Ja, ja. Maar dus ondertussen zat ze dus nog op school. De HAVO had ze afgemaakt. Ja. Met goed gevolg. De HAVO heb ik eerste keer moeten dubleren. Want toen zijn we kampioen geworden met het tweede van Roda. Dus daar heb ik eigenlijk geen minder aan de studie besteed. Ja. Het tweede jaar ben ik toen geslaagd. En toen word ik aangenomen op de HAO in Sittard. Maar 2 weken later teken ik een contract. En daar heb ik gezegd van mijn Sittard van jongens, geef me een plek maar in je bezangers. Ja. Ik ga voetballen. Ja, van daaraf ging het echt pas volle. En dat had ik bij verschillende clubs gebracht, hè? Ook op het Bels bijvoorbeeld. Hè? Ja. Ik ben begonnen met een 4-jarig contract bij Roda. Eerste jaar kwam dan een half jaar NEC, jouw problemen, de spitsen worden geblesseerd. En dan heb ik al een half jaar
in de Eredivisie kunnen spelen. Het seizoen erop is Pieter Visser trainer geworden. En Bert Jacobs, die was eigenlijk trainer, die is naar Willem II gegaan. Hè. En die kwam na 3 wedstrijden, kwam hij vragen of ik niet bij Willem II wou komen spelen de rest van het seizoen. Maar ze waren steeds beter, maar ze scoorden niet. Nou, en toen hebben we dus eigenlijk iets... Maar toen was je echt een spits. Ja. Ik was spits en eigenlijk met de voorkant een beetje naar de linkerkant. Nou, dat heb ik dan later ook met bureau met Johnny Eriksen. Ja, ik stond in de spits en Johnny op links en René Hofman op rechts. De enige van ons 3 wat eigenlijk vast stond, dat was op rechts René. En Johnny en ik, ja, we begonnen allemaal op onze posities, maar dat wordt in de wedstrijd, daar stond hij links en hij in de spits. Ja. We vulden dat blindelings aan van elkaar. Ja. En ook met situaties voor de goal. Ik bedoel, een van ons liep altijd naar de eerste paal en dan ging de andere, die liet zich dan gaan terugzakken. Dat was niks van, hey, ik ga niet eerst of... Nee, dat was gewoon... Gevoelsmatig, ja. Ja, intuïtie. En, Ja. dat had heel lang goed gefunctioneerd. Hè. Ja, zeker. Want je bent natuurlijk ook een beetje gaan zwerven. En dat doet er natuurlijk niet met de tweeën, maar dat was toeling, hè, met België. Ja. Ik ben naar België gegaan, naar RWDM. Molenbeek, hè, Brussel. Ja. Ja, dat is ook een apart verhaal. Roda had me een beetje uitgespeeld. Ja, we toen Chris Guthrie, ja, daar waren ze mee bezig. En dan zei ik tegen me van, we kunnen dit beetje. Hij zei, ja, dat is goed. En een minuut later belt Fred Sosaki van Limburgs Dagblad me op. Van, heb je gehoord, Guthrie had getekend. We bleken nou hou dat telefoongesprek op de intercom staan. En dan hebben ze hem gezegd van, ja, luister, de kind nu tekenen voor dat. En dan houden we raven. Toen hebben we een spelletje gespeeld. Ja, dan heb ik tegen pap gezegd van, ja, dan bel maar op. En dan had hij gezegd, ja, wat wil ze dan? Zeg ik, naar Boeteland. Dan had er naar RWDM gebeld, omdat die hou wel eens interesse getoond wie ik bij Willem II speelde. Nou, hebben we een afspraak gemaakt de volgende dag in Brussel. Nou, en daar naartoe onderhandeld. Nou, toen we klaar waren, zit de manager, dat wordt de zoon van die grote baas, Lecluze. Dan zei ik, kom, ik moet even naar pap toe, dan moet even bellen, kom even met. Nou, en nou echt een gigantisch groot bedrijf. En overal telefoons hangen om de zoveel meter aan de gang. Nou, dan gaat bellen. En, pa, het is rond. En de hele telefoon zegt, heeft hem getekend? Pa, het is rond. Dat vroeg ik niet, godverdomme, heeft hem getekend, zei hij. Ja, pa, alles is in orde. Nou, dan gaat met die mensen wat eten. Nou, hing op, zei tegen me, ik had u niet mogen laten gaan voordat we een akkoord hadden bereikt. Oké. Ik zeg, waarom zei ze dat niet een kwartier eerder? Ja, maar dan had dus in het Belgisch meer clubs. Hè. Ja. Op een gegeven moment ben je toch ook redelijk jong. Ben je ook wel gestopt. Hè. Blessureleed, dat soort dingen ook. Ja, dat waren om mijn 30ste, 31ste. Ja. Nou, toen speel ik bij Go Ahead. En dan heb ik een breuk in de voet. Ja, dat was dan natuurlijk einde seizoen. En ook het feit dat ik een café hou. Want dat spreekt je natuurlijk ook meteen rond van ja, daar hadden een kroeg, dat zit ook 's avonds laat. Maar dat was nooit mijn ding. Want ik loog altijd om 11 uur uiterlijk loog ik in bed. Ja. Dus maar ja, op een gegeven moment gauw gezegd van nou, ik kan niet meer verhuizen en ik kan nog niet meer rijden. We houden ze wat gezien. Ja. Ja. Hey, nou ja, goed, de hast de overgang al gemaakt naar de horeca. Daar komen we vergelijk op terug. Eerst even een klein muzikaal intermezzo. Het nummer was Wils Huren is van de Cats, rock Ja. and roll. Ja. Dat brengt een bepaalde herinnering. Dat vond ik gewoon een fantastisch liedje. Ik vind de Cats sowieso leuke muziek. Maar ja, daar hebben ze zoveel uit die... Nou, bijvoorbeeld nog Engelbert Humperdinck, Tom Jones, Elvis, al die dingen. Ja, ja. Dat is wel die muziek. Ja, dat is een beetje... Oké. Rock and roll van de Cats. Voor gewoon eens luisteren.
Rock and roll, I gave you all the best years of my life. All the crazy, lazy young days, all the magic moonlit nights. I was so busy on the road, singing love songs to you while you were changing your direction. You never even knew that I was always just one step behind you. De stip zit juist al aan, Roger. En het loopt natuurlijk ook voor de hand. De kunst uit een gezin, dat wou het café en de discotheek. Ja. De Mio, hele bekende naam. Ja, ik heb al op het Rombouts, op een gegeven moment naar de derde klas, dan moesten ze keuzes gaan maken, een vakkenpakket. En dat heb ik dan zo gesteld dat met mijn pakket hou ik ook het middenstandsdiploma. Ja. Omdat ik heb toen al gezegd van luister, ik wil voetballen weer. En na het voetballen wil ik de zaken overnemen. Dat zit er immer in. Ja. Dat wil ze immer. Ja. En ook die zusters en zo en de oude lui die sagten prima, laat gaan. Ja. En toen ben ze dus, al tijdens die carrière nog, had ze het café al overgenomen. Van het café en van de discotheek. Ja. Hè? Ja. Dat zijn twee verschillende dingen geweest, maar in feite is het nu één. Hè? Dat is gewoon één, joh. Ja. Maar toen, die pap daar op een gegeven moment alleen de discotheek. Ja, alleen de discotheek. Ja? En in 1995 ben ik met hem samengegaan met de discotheek. En sinds 2000 dreeg de discotheek zelf. Ja, want de Mio is natuurlijk bekend in de ganse streek. Ja, maar vooral had de lui het idee van ja, het is een discotheek, het is het biedt je het nachtleven. Hè. Ja. Maar het café is gewoon wie een café iedere dagen open, of zoveel dagen in de week. Hè. Dat is 4 dagen in de week open, joh. Ja. En dat deed toen dus inmiddels ook al gans het jaren. Hè. 36. 36 jaar, ja, dat is nogal een tijd. En ook wenn ze paks, natuurlijk de discotheek, dat is natuurlijk echt 's nachts, hè. Ja. Dus bis morgens vroeg, mag ze zeggen. Ja. En dat bist toen eigenlijk nu zo'n beetje de laatste of de enige in Heerlen, hè? Nou, ik geloof dat de overkant nu ook een nachtvergunning had. De overkant in de stad? Ja. Oké. Die hebben tot 4 voor open. Maar is het tegenwoordig niet zo dat die tijden zijn eigenlijk losgelaten? Dat dacht ik wel, joh. Want volgens mij mag Jeker Café hier in het centrum 24 uur openhouden. Oh, dat is alleen in het centrum? Ja. Maar doe was een speciale nachtvergunning dan? Ja, die hebben we al sinds 81. Ja. Dat betekent nogal gek, hè, dat bijvoorbeeld ook voor die nachtruis, want dat is denk ik dan de 3 dagen in het weekend. Dat is vrijdag en zaterdag. Vrijdag en zaterdag? Ja. Dus ik ga om vrijdag om 7 uur het café open. En dan ga ik op zaterdagmorgen rond 7:30 ga ik naar bed toe. En dan op zaterdag hetzelfde verhaal. 7 uur het café open. En dan 7:30, 8 uur lig ik in bed op zondagmorgen. Ja. En de vertelde me laatst, dan is het te hopen dat Verstappen niet moet racen, want dan moest ze ook alweer binnen een paar stonden op. Ja, maar het ligt aan hoe de Formule 1 is. Als het ergens is dat de uitzending om 1 uur begint, ja, dan ben ik met 12 uur alweer bezig. Ja. Hey, de café, discotheek, 2 avonden, 2 nachten, café 5 dagen, dan zullen ze wel een sleep personeel nodig gaan. Nee, we doen met het café is gewoon 1 man, daar ben ik dan. Of de vrouw. En wanneer het is, wanneer we in de discotheek zijn, dan is de zoon nog even een paar stundjes door. De kinderen, ze zijn ook, werden ook ingeschakeld. Ja. En die zoon wil dit ook straks overnemen? Of? Ja, het is nu eigenlijk echt een familiebedrijf. En sinds corona al helemaal. Want het is niet meer wat het geweest is. Hè? Vroeger had ik 2 bars open, ik heb nu 1 bar open. Nou, en dat wat binnenkomt, dat kind gewoon dat kunnen we met ons 3 jaar aan. En daar staat ook een disjockey, daar stond portiers, of regelen ze dat ook allemaal vanuit de familie? Ja, dat is de zoon die had portierspapieren. En de muziek, dat is de discotheek en de bar, dat is bij elkaar.
dat was een ding van papa. Nu wanneer ik geen dishockey heb en ik sta zelf achter de bar, dan kan ik tappen en als ze een plaat aanvragen, dan leg ik die wel op. Maar nu is het veel angst, met ja, heb je geen platenspeler meer, het is allemaal computer. Dus ik zet de maan geleased en dan zet ik die op. En als ze komen, we hebben een verzoekplaatje, dan tik ik hem ook in. Ja, vooral niet wie, maar het functioneert gewoon. Ja, het functioneert. En wie lang is ze dat nog volhouden? En die vrouw? Even niet vergeten. Ja, zolang als ik plezier heb. En dat doet nog wel even, want dat is ook niet meer gaan piepen, hè? Ik ben nu 65. Ja, dat bedoel ik. Dus ja, ik heb voor mezelf gezegd, nou luister, ik ga tot mijn 70ste terug. Ja, wat moet ik anders? Ja. Moet ik fijn gaan zitten doen van, oh, wat is vanavond op tv? Eens even kijken. Nee. Nou ja, ik is bijvoorbeeld vrijwilligerswerk gaan doen. Maar die planning is, deze nog een paar jaar en dan gaat er zo in het overnemen. Ja. Oké. Ik denk zelf misschien nog 3-4 jaar. Maar dan is het voor mij wel goed geweest. Want dat kunt natuurlijk ook, dat is toen natuurlijk de hartstikke conditie wie een peet. Maar de drinkt ook geen druppel alcohol. Dat is natuurlijk ook opmerkelijk voor een horecaman. Ja, ik kan daar niks aan doen. Ik ben niet zo gezellig. Nou ja, alle respect. De meesten zeggen van ja, kom drink, doe even gezellig met. Maar ja, ik heb mijn drankje. En als ik er zus van gedronken heb, dat doe ik net zo gek met. Oh nee. Ja. Nee? Ik bedoel, met café doen we vaak dachten. En nou een jongen, ja, dat dronk wel eens 20, 24 kleintjes op een avond. Ja. Maar we delen de rekening altijd. Ik zeg misschien langer, ik drink net zoveel als ik. Nou ja, op het einde van de avond zeg ik, oh, ik ben gek. Als ik zeg, ik ga 24 pils gaan doen, dan zeg maar doe 24 cola. En het zo oprennen? Nee, geen last van. Oké. Dus ik zou zeggen, was cola slecht, maar ja, cola zit veel suiker in. Wat had het lichaam nodig? Brandstof. Wat is brandstof? Suiker. Ah, oké. Nou, Roger, nou ja, we hadden Lu juist verteld dat ze niet drinkt. En dan gewoon van hoe afsteten met de Elske. Het is appelsap. Vanwege Roger had er geen appelsap in gedaan. Ik zou zeggen, gezondheid en had ze nog een boodschap voor de Lu heen? Ja, doe niet te veel drinken thuis. Ga lekker de kroeg in. Denk aan de economie. En aan de ondernemers en heerlen. Gezondheid. Angerwerk bij Moelen met Pelt. Bij een sociale dienst zijn heel veel mensen die in die uitkering terechtkomen. Simpelweg doordat er in hun leven iets fout gaat waar zij ook niet voor gekozen hebben. Terwijl de beeldvorming toch heel vaak is, ja, letterlijk de uitkeringstrekkers. Ik kan er al niet tegen om die term te horen. Ja. Want het is geen lol als je daarvan gebruik moet maken.